Televidente bom menino, outro isso no timeout. Agora em timeout, nós temos um grande honor de ter junto conosco duas pessoas que no momento aqui estão conduzindo o curso TC3 que está sendo donado Ricardo VB aqui na Roma. Nós estamos referindo a senhores Piet de Jong e também o senhor Stanley Menzo. Quem não conhece Stanley Menzo aqui na Roma? Fanático de Ajax, seguro conhecer, né? Para nós, um grande honor de ter junto conosco, com quem nós vamos conversar sobre o curso de TC3. Nós vamos um time-out. Quando nós vamos back, nós estamos conversando com tanto o meneer de Jong como o meneer Menzo. Televidente, dank per het genoeg. Nós estamos com os senhores Piet de Jong e Stanley Menzo. Meneer de Jong, laat ik met u beginnen. U bent begonnen met de TC3 hier op Aruba. Wat is uw ervaring met het voetbal gebeuren in Nederland? Mijn persoonlijke ervaring is als speler zijn dat ik in mijn jeugd alle selectieelftallen van de KNVB heb doorlopen, tot en met de UEFA-jeugd. Tot de laatste 20. Vervolgens heb ik op het hoogste amateurniveau gespeeld. En koos ik voor mijn maatschappelijke carrière om mijn studie op de ALO af te ronden. Als coach zijnde heb ik tot op het hoogste amateurniveau in Nederland. En geeft u momenteel cursussen van voor de KNVB? En ik geef nu cursussen sinds ook 1989, gecombineerd met mijn coachschap. Zowel in Nederland, TC2 en TC1 niveau, en in het buitenland allerlei verschillende niveaus. Om goed te beginnen, moet je met TC3 beginnen? Om goed te beginnen zou je daar voorafgaand een kaderopleiding kunnen volgen voor jeugdopleiding. Voor nog lager, voor de allerlaatste jeugd. En waarbij je een idee krijgt over hoe kijkt de KNVB tegen het voetbal aan. Dan heb je over E-pupillen, F-pupillen. Oké, begrijp ik. Ja, begrijp ik dat. Meneer Menzo, voor ons een grote eer u hier te hebben. Ik heb u zien spelen meerdere malen in Nederland met Ajax. Ik ben een Ajax-fan. Oh. Dus vandaar. Wat is uw taak momenteel hier? Ja, mijn bijdrage is om Piet te assisteren bij de laatste fase van deze cursus. En dan met name in mijn ervaring als speler op het hoogste niveau. Maar ook bij de amateurs heb ik natuurlijk gespeeld. Maar ook als coach op het amateurniveau en als coach op het allerhoogste niveau natuurlijk. Wat u hebt gezien momenteel in deze... U bent 2 weken hier. Ik ben 2 weken hier. Bevalt het u? Ja, het is wel heet, maar het bevalt me. Ik heb liever warm. Aruba wel. Ja, ja. Maar ik bedoel die TC3'ers. Ja, het is leuk. Verwacht u meer? Ja en nee. Ik ken eigenlijk een beetje het niveau van dit soort landen. Ik kom zelf uit Suriname oorspronkelijk, ja, dus ik ken het niveau een beetje. En dat is op zich niet erg, het gaat om de ontwikkeling. En dat is bepalend. Dat moet gegarandeerd worden. Dat is bepalend. En hoe hoger en betere ontwikkeling, des te beter het voor het land is en voor het voetbal op Aruba. Kunnen we die ontwikkeling van die A tot met F-pupillen, kunnen we die hier doordouwen op Aruba? Ik denk dat het zeer mogelijk is. Of het moet? Ja, het is onder meer vereist om het voetbal op een hoger niveau te brengen. Maar ik denk ook dat er kans ook ligt. Met name de cursisten die nu deelnemen, die beginnen nu te beseffen. Met name in de laatste fase waar het uiteindelijk echt om gaat. Fantastisch, fantastisch. En daar levert Stanley daar een buitengewone bijdrage bij. Zeker weten. Alleen de naam Menzo die zegt alles. Televidente, dat kan ons time-out kortiges en ik ga ons weer bergen als de conversando met tanto Stanley Menzo en Piet de Jong. Televidente, dank je voor het onderzoek van de senhores Piet de Jong en Stanley Menzo. Piet, met hoeveel mensen zijn jullie begonnen? Hoeveel hebben jullie nu? We zijn in februari, de eerste fase van deze TC3-cursus voor jeugd. Zijn we begonnen met een 20-tal cursisten. Op dit moment zijn er nog 14 cursisten. Bent u blij ermee? Ik ben daar wel content mee. Omdat het vaker voorkomt dat mensen om allerlei omstandigheden afhaken gedurende de cursus. Het streven is natuurlijk dat ze alle 20 gaan. Bent u blij met het niveau die ze hebben bereikt?
Kunnen ze beter of kunnen ze... Het moet beter. Het moet beter. Het moet beter. Oké. Ik weet het, oké. En het kan ook beter. En de reden waarom het beter kan is dat een aantal cursisten nog te weinig ervaring hebben op het niveau waarop wij de cursus geven. Dus was er een selectieprocedure? Er is een selectieprocedure geweest, ja. Was ervaring niet erbij in een van die eisen? Dat was Of geen harde heeft de eis. AVB dat intern behandeld? Ja. Oké, dat heb je nu. Het is vooral Dat is gewoon bedoeld- voor de volgende keer. Dus ik wil ervaren mensen hebben. Nou, maar het is vooral ook een cursus voor de huidige internationals en ex-internationals, waarvan je van uitgaat dat die een bepaalde ideeën hebben over voetbal, dat ze het spel snappen. Van daaruit kun je, dat is de insteek geweest. Ja. Dus het gaat van voetballer naar coach. Stanley, we moeten professioneler worden. Vindt u niet? Het klimaat moet veranderen, zoals je Hoe? hoort. Cultuur. Het is een cultuurverandering neemt tijd hoor. Ja. Die neemt tijd gewoon weg. En persoonlijk vinden wij dat hier moeten we beginnen. Bij de technici moet je beginnen. Ja. Want zij gaan die jeugd leren hoe ze moeten voetballen. Ik als buitenstaander, ik kan wel schreeuwen, maar ik weet niks van het finesse van voetballen. Van voetballen af. En als wij deze mensen niet hebben, dan kunnen we morgen nooit zeggen, hey, we worden kampioen van Midden-Amerika misschien, het Caribisch gebied. Maar als we niks doen, blijven we niks doen. Niks halen ook. Dat is een groot probleem die ik zie. Maar ik ben blij jullie hier te zien. Want jij weet het, je hebt het gezien. We hebben het nodig. We hebben het hard nodig. Na deze cursus, wat moeten ze gaan doen? De cursisten die naar deze cursus, die moeten veel trainen op het niveau waarop voor de jeugd. Coachen leren, eenmaal, je wordt een betere coach als je jezelf blijft ontwikkelen door het veel te gaan doen. Zo, ontwikkelen. Dat betekent voornamelijk dat ze wedstrijden moeten gaan analyseren. Op basis daarvan, datgene wat niet goed loopt, dat ze dat gaan aanpakken. Stanley, heb je wedstrijden hier op Beroep gezien? Ik heb wat wedstrijden gezien, ja, of gedeeltes van wedstrijden gezien. Eredivisie? Nou, volgens mij is het een Hoofdklasse, hoofdklasse. Ja, dus volgens mij is er een toernooi bezig, een pre-season toernooi bezig. Ik heb wat wedstrijden gezien, ja. Hoe vond u de doelmannen? Ja, dat is ook een ontwikkeling, moet daar ook op gang gezet worden. Het proces moet ook op gang gezet worden. We hebben het over processen en die moeten Hoe op gang lang gezet. hebt jij gedaan om van pakweg een jongetje van 12 bij de Ajax te landen? Ja, daar heb ik 4 jaar over gedaan. 4 jaar? 5 jaar over gedaan. Ik was 17 toen ik bij Ajax ging voetballen. Maar je mag het niet met elkaar vergelijken. Nee, maar wat ik erop wil wijzen is, er is een ontwikkeling die plaats moet vinden voordat jij bij Ajax gaat behoren. Ja. Dus het moet hier ook kunnen krijgen, hey, wil je bij de selectie behoren, hey, dit zijn de stappen die je moet volgen. Kijk, de tijden zijn veranderd. Eigenlijk heb ik mezelf opgeleid, grotendeels op straat. En toen ik daar staat voetbal, ben gaan voetballen. Ja, daar kreeg ik eigenlijk andere... Dat is de universiteit van voetbal hier. Ja. Beste leerschool. Ja. Zeker, ja, zeker weten. Was het altijd makkelijk met de cursisten? Of je zag het kan moeilijk worden? Nee, ik heb vanaf het allereerste moment een grote mate van leerbereidheid en coachbaarheid, maar vooral ook luisterbaarheid heb ik ervaren. Tot op de dag van vandaag eigenlijk. Ze zijn leergierig. De stap die ze nog moeten maken is om de opdrachten die behoren bij de opleiding, om die ook daadwerkelijk goed uit te voeren. Is er een stukje praktijk in deze cursus? Het is zeg maar 70% is praktijk. Wij gaan alleen... Ze gaan die kinderen begeleiden gedurende tijdens de cursus. Tijdens de cursus hebben we elke avond soms 2 teams. Soms staan er 40 kinderen op. Met name op de vrijdagen hadden we de selectie onder 15. Van 6 tot 8. En van 8 tot 10 uur hadden we de
ruim 30 personen van RCA. Fantastisch. Dus Mensen, een laatste vraag aan u. Hoe vindt u Aruba? Ja, ik vind het een heerlijk eiland. Ik hou van zon. Af en toe is wel te heet, ook voor mij. Maar ik hou van de zon. Ik hou van de mensen, het rustige. Ik ben opgevoed in het westerse klimaat, zeg maar. Hè. Maar dit is wel ik. Fantastisch. Wat ik moet zeggen, wij zijn hartelijk bedankt, hartelijk dankbaar dat jullie hier zijn. Want we weten dat voetballen, het heeft dit nodig. En niet nu stoppen, het moet doorgaan. Het moet doorgaan, we hebben alleen maar 1 tegen 1 momenteel en 2 tegen 2. Dit moet ook groeien. Want als wij die basis niet leren wat ze moeten doen, je kunt 200 tegen 1 hebben, het gebeurt nooit. Maar daaronder is de grootste waarde. Daarom jullie komst hier naar Aruba is. Volgens mij moeten jullie een paar jaren meer komen. Echt. Wij staan er allemaal op. Te doen, om echt in de goede richting te duwen. Want cultuur, het verandert niet in 1, 2 dagen. Ik moet jullie feliciteren, joh. Voor wat jullie hebben gedaan, wat ik heb gehoord en gelezen. Met jou, hey, voor mij een eer om jou te hebben, hier te zien, joh. Een doelman van Ajax. Heb je met de Cruijff gespeeld, mag je het vragen? Niet gespeeld, onder hem getraind. Oh, onder hem getraind. Hoe vond je hem? Ja, het is natuurlijk fantastisch. Zo iemand in één keer, met zo iemand op het veld te staan. Dan niet als speler, maar als trainer. Met zo iemand mogen praten over voetballen, dat is fantastisch. Televidente, dank je. Ik heb het programma zelf ook.